mij is gevraagd om iets te zeggen over een boek wat mij heel erg aansprak. Ik zit zoals heel veel leeftijdsgenoten in de boekenclub. Daar wordt natuurlijk van alles gelezen, maar het boek wat mij echt het meeste trof in het afgelopen jaar was The Human Stain van Philip Roth. Hij is onlangs overleden en in dit boek wordt een verhaal verteld over een professor die terugkijkt op zijn leven. En het boek begint eigenlijk heel vervelend, want het is een oude man en die begint het aan te leggen met een jonge vrouw. En dan heb ik al gauw zoiets van, nee, gatver. Maar oké, het moest voor de club, dus ik heb doorgelezen. En toen heeft het boek me zo ontzettend geraakt. En ik wil niet precies vertellen waarom, maar ik wil er wel iets over zeggen dat het gaat over identiteit. En ik had nooit gedacht dat iemand bereid was of gedwongen werd in zijn leven om identiteit zo te formuleren als in dit boek gebeurt. Het is eigenlijk ontkennen van iets heel wezenlijks waarvan ik echt dacht, dat kan niet. Ik ben er niet uit, ik krijg het in mijn hoofd niet rond. Ik krijg het wel rond in de zin dat ik denk, wat ongelooflijk gemakkelijk is het toch om in Nederland geboren te zijn, in Nederland vrouw te zijn en nooit over dit soort dingen na te hoeven denken.